vind het kwartier niet verschrikkelijk. Ik zat liever in de kilt zonder ondergoed dan in een kwartier. Ja, dat is wat is dat daar? En de kleur van de ogen is echt het probleem. Kijk op het woud dat uilen actief zijn. Zeg, als ik naar de hoek kijken, ik heb dan de lijst van de hoek. Ja, ik heb dan de lijst van de hoek. Hij ziet er niet in zijn gevaar. Ik wil even verleden, maar ik heb een bobhout hier. Je hebt ze wel gekozen. In Duitsland zit een bouw op de tijd 2000. Kreun is net. Aanleg. Pad open. De pand toedoet. De roer afneemt. Ik weet niet waar hij zit. Ja, hier. Oh ja, ik zie je. Harry. Hey. Zie je wel? Ja. Hey, die komen hoor. Harry. Hier niet erbij, hè? Moet de sport blijven. Bijna ja. Eten! Ik kan die kop al zien dat hij hem zag, want hij weet wel niet. Hey. Hey.
ben jij te hun vandaag? Smerry. Dat was een goeie. Maar joh, je moet niet zeggen. Ik heb het beter bij uw eigen man dan kunnen laten. Ja, moeder ook. Dat is iemand van de kerk. Die kun je maar beter te vriend houden, want we willen allemaal een keer naar boven. Ah, buurman. Ja, het is wedtijd. Ga je eindelijk die haan een keer slachten die steeds iedere ochtend me wakker maakt? Nee, ik ben lid van de Partij van de Dieren, dus dat ga ik niet doen. Nee. Maar ik ga wel even naar het bos om eventjes een boom te hakken, want ik zit er van de winter graag warmtjes bij. Natuurlijk.
Hé, hey, buurman, zou je voor mij misschien ook een boompje willen kappen? Het hoeft niet zo groot te zijn, gewoon om een paar dagen mijn potje te koken. Dan kan ik een vuurtje stoken. Ik zal eraan denken. Dankjewel, buurman. Dat is mijn buurman. Aardige man. Misschien een beetje dom, maar het vuurtje brandt er niet minder om. En daar hebben we Jan. Dat is mijn man. Knollen? Citroen had ik gezegd. Wat heb ik aan een vent die het verschil tussen een knol en een citroen niet kent? Van zo'n man heb ik toch alleen maar last. En dan ben ik al met haar getrouwd. Ik zit er nog voor jaren aan vast. Arme ik, die altijd maar wordt gepest, zodat me geen gelukkige dag meer is. Ja, zo komt het dat de dagen wel eindeloos lijken. Ja, alleen als ik buiten ben, dan wil ik nog wel eens vrolijk kijken. Maar in huis is mijn hart gebonden. Liefdevol wordt het verscheurd als door de honden. Want mijn vrouw die lonkt en misdraagt zich daar dan. Ach, daar wordt mijn hart toch zo droevig van. Maar eerlijk gezegd, zou ik dat toch wel kunnen verdragen? Maar ze zet me voor gek. Mijn lot is te beklagen. Mijn ogen tranen soms van de pijn. En als ze mijn muts verzet, ach, moet ze dan zo hardhandig zijn? Ach, buurman, help me toch. Mijn vrouw behandelt me zo slecht. Nou, daar heb je als man toch wel eens wat van gezegd. Ah, dat helpt allemaal niks. Mijn leven gaat zoals een kip scharrelt achteruit. Is die vrouw van jou echt zo'n harde kruid? Komt dat mensen nooit op bedaren? Nee, nooit. Mijn leven is een warboel als de slordigste kluwe garen. Daar moeten we eens iets op verzinnen. Wacht, mij valt iets te binnen. Echt waar? Ja, met een list bestrijden we dat gevaar. Ach, buurman, wat ik allemaal al niet heb geprobeerd. Komt niet alleen met harde hand, hè, want dat valt bij de vrouwtjes verkeerd. Nee, van alles. Boos, vriendelijk. Ja, dat is niet geloven, hè. Ja, dat zal allemaal wel, maar hij kan steeds de tranen drogen. Wat dacht jij van mijn volgende? Zodat het voortaan alles beter gaat? Vissen hebben we achter. Nou, doe, vertel het me dan. Als je vrouw thuis komt. Ja. En ze gaat weer tegen de kind. Ja. Hoe ze ook slaat en wat ze ook doet, ze steeds. Doe maar en niet meer. Ja, als dat nou alles is wat ik moet zeggen. Dat zou niet zo moeilijk zijn. Dat hoef jij mij niet uit te leggen. Maar ze zal na dat doe maar nog harder toeslaan. Ze zal zeggen, hier, pak aan. Dat doe maar komt je duur te staan. Ach. Daar moet je niet zo moeilijk over doen als man. Je moet het volhouden, voor elke prijs. Dus, ik moet steeds toe maar zeggen, op dezelfde wijze? Ja, het klinkt misschien een beetje monotoon, maar als ik jou was, dan deed ik dat gewoon. Ah, waarom zal ik me nou toch zoveel ellende op de hals halen? Ze blijft maar schoppen en slaan. Tot ik bijna begin te malen. Iedere klap of schop is raak. Als ze daarna nou eens jouw maag zou vullen. Met lekker eten. Precies naar je smaak. Ja, als ze me iets lekkers gaf. Oh, dan was dat toen maar zeggen misschien niet zo'n straf. Nou, gewoon hetzelfde liedje aan. En je zult zien. Zou het vanzelf op met het slaan. Jij bent de man die ik nodig heb. Ja. Wie weet, brengen we haar zo tot reden. Ja, zeg steeds toe maar. En dezelfde dag ben jij tevreden. Wel, allemachtig, dat doe ik. Ik zal toe maar zeggen, wat ze ook doet. Ja, want dan zal ze denken dat jij krankzinnig geworden bent. En dan verlies al haar moed.
Nou, dan denk ik als buurman wel hoe ik haar helpen moet. Bedankt voor deze goede grap, buurman. Is al goed, ga maar snel op huis dan. Ja, je hebt groot gelijk. Nou, tot ziens dan maar. Tot ziens. Ach, dat die man zich zo laat koeieneren. Dat is wel iets wat me verbaast. En dan woon ik er al jaren naast. Ja, ja. Vooruit dan maar. God zegen u allen. En mij natuurlijk. Straks. Dan zal ze weten wie hier aan de touwtjes trekt. Ik zal zeggen. Rauwe verduvel. Is die tafel nou nog niet gedekt? Zeg, grappenmaker. Wat zullen we nou beleven? Waar ben jij zo lang gebleven? Zeg, wat is dat voor antwoord? Maar. Zwijg, om een godje vervloeken, jij lijkt wel gestoord. Maar. Ja, mooi gesproken. Toe maar, moet ik je soms villen? Toe maar. Nou, zo te horen zou hij niet anders willen. Doe maar. Nog een godje voor straf verdoemen. Wat is de bedoeling hier toch van? Gemeen stuk verdriet. Doe maar. Jeetje, hoor dit verdoemen. Zo ken ik hem niet. Doe maar. Hij luistert niet. Oh. Oh. Dat moet de duivel zijn. Doe maar. Hier. Oh. Pak aan. Au. Of hou je nou ineens van pijn? Wat ben je toch met al dat toe maar van plan? Doe maar. Het is hopeloos. Nou, vooruit. Oh, maar eentje dan. Doe maar. Ik zal je dus langs geven dat je dat toe maar wel zult laten. Doe maar. Oh. Hartelijk ook schop en sla. Oh. Het lijkt niet te baten. Oh. Doe maar. Mijn god, dat zal ik zeker hier. Wil je nog meer? Oh. Doe maar. Au. Doe maar. Au. Doe maar. Doe maar. Oh, van al het slaan doet mijn hand zozeer. Doe maar. Ziet Jan, ik ga het huis uit. Oh, oh buurman. Oh buurman. Buurman, help me toch. Wat is er, buurvrouw? Dat zal ik je vertellen. Wat ik ook zeg. Hij zegt steeds, doe maar. Oh, ik hoor het hier nog. Doe maar. Oh. Nou, volgens mij moet je hiervoor naar het klooster toe, want... Ik kan jou geen raad geven, ik zou niet weten hoe. Moeten we er echt moeder overste bij halen? Beslist. Nou, vooruit. Wie weet zal haar op zich uitbetalen. Ja, is dat geen goed idee? Wacht, ik loop gelijk een beetje mee. Zo moet je die vrouwen aanpakken. Waar is Sint-Jan? Gedaan is het, met al mijn ongemakken. Ik heb haar zo... mooi in de luren kunnen leggen. Het was toch niet zo moeilijk om dat toe maar te zeggen. Ik ben er mooi te slim af geweest. Ze denkt dat ik bezeten ben door een geest. Straks dan ben ik haar boosaardigheid voor altijd kwijt. Want door mijn toe maar zeggen... krijgt ze steeds meer spijt. En daarom zal ik net als een koekoe steeds... Doe maar! Doe maar! Doe maar! Blijven zeggen. Ja, alleen zo zal ze me in de watten. Oh, moeder overste! Moeder overste! Moeder overste, kom toch mee naar mijn man! Nou, wat een pijn niet. Hij zegt steeds, doe maar. Doe maar? Wat zijn dat voor buren? Wat is dat voor ziekte? Waarom is het zo raar? Zijn vrouw schopt en slaapt zo hard dat van ellende en pijn die mond van haar best wel eens krankzinnig geworden kan zijn. Nou goed, ik zal wel met u meegaan. Hiermee maak ik hem wel gezond. Als ik het niet dacht, moeder overste breidt dit zaakje wel rond. Dit wordt een fraaie visite. Blijf alle rustig zitten en staan. Dit wordt genieten. Kijk, moeder overste. Daar woon ik. En dat is Jan. Dat is mijn man. Zeg iets tegen hem.
zwart eind dan maar. In nomine patri et filii. Het is duidelijk dat hij krankzinnig is. Zegt hij echt niets anders dan toen maar? Daar is hij plots mee begonnen. Pak hem stevig vast. De duivel is mijn bijbel, ik was zo over geworden. Hey, de nachtridders. Die nooit in moed uitblonken. Terwijl de bellen op het kerkhof klonken. En beide katten die daar vrolijk dansen zouden. In het licht der varende vrouwen. Bij Sint Joris en de draak, wat mag dit wel wezen? Laat dat verder lezen. Je mag een bezwering nooit verbreken. Juist. Dit is geen werk voor leken. Denk niet te licht over mijn bezweren, of het zal zich tegen u keren. Bij de stad Coevorde. In 1148 al op een oorkonde genoemd. En als vestingstad, zelfs plaatselijk, beroemd. Bij de 1400 Münsterse soldaten, die in 1672 al verdrinkend het leven moesten laten. Ja. Bij het Bottenkasteel van Coevorde, dat na de laatste restauratie nooit meer rood zal worden. Bij de pest en etter het gezel. Satan, ik drijf uit. Ga terug naar de hel. Doe maar! Kun je nou niet alles dan toe maar zeggen? Nee, dat kan ik beslist niet. Oh, is mijn man nou reddeloos verloren? Stabat mater dolorosa. O moeder in de hemel, vertel me hoe ik verder ga. Laat deze dolende ziel weer spreken. Kom heilige moeder, geef ons een teken. Doe maar. Oh nee. Oh god, wat kan dit zijn? Nou, zo goed ben ik nou ook weer niet in Latijn. Hij is voorgoed verloren. Oh, nee. Ik zou het echt niet meer weten. Verloren? Zeg, buurvrouw. Buurvrouw. Heeft die man van jou vandaag al eens wat gegeten? Iets gegeten? Ja. Ik zou het eerlijk gezegd niet weten. Haal dan de lekkerste wijn en het verste brood. Ja. Misschien lenen we zo zijn nood. Vers brood en zoete wijn? Ja. Is water geen beter medicijn? Vrouw, schiet eens even op. Voor je, Jan. Toe maar! Volgens mij is de redding zo nabij. Water? Maak eens iets wat hem beter maken kon. Water. Kijk hem nou toch eten en drinken van al die lekkernij. Ja, buurvrouw. Het is allemaal jouw schuld. Gaf jij je mama wat meer eten en drinken? Liefde en geduld. Ja. U moet lief zijn voor uw man. Oh, dat zal ik, moeder overste. Nooit zal ik hem meer haten. Ik zal een vergeving vragen. Misschien wil ik dan weer praten. Ach, kom op Jan. He, wees niet meer boos, hè? En zeg weer wat. Oh.
begrepen dat ik zulke grillen heb. Ik ga voortaan voor je zorgen en sloven. En dit wil ik je wel beloven. Ik sta op bij het kraaien van de haan. En ik zal je nooit meer schoppen of slaan. Doe. Oh nee. Het was maar voor even. Voor dit keer zal ik je vergeven. Oh, hoe kan dit plots zo wezen? Wat krijgen we nu? Die man is op slag genezen. Hoe gaat het, Jan? Jan, gaat dit alles weer goed? Ik ben weer helemaal gezond. Als jij niet meer zo lelijk tegen me doet. Dat doe ik nooit meer. Oh, met deze spreuken heb ik Gods macht aan mogen tonen. U hebt mijn hart weer gerustgesteld. En God zal u daarvoor belonen. Nou, zo lang wilde ik daar ook niet op wachten. Een kleine betaling. 12 kronen had ik in gedachten. Oh ja, ik moet u nog betalen. Ik ga het gelijk voor u halen. Die vrouw is nu weg. We kunnen er nu mooi over hebben. Als ze dit nog eens mis. Maar zonder mijn goede raad had je dit allemaal maar mooi gewist. Ja, ja, die raad van jou die hield best snel. Maar eerst was het best pijnlijk. Dat wel. Ja, maar je hebt het er altijd maar goed van genomen. Ja, dat heb ik zeker. Als je hier nog eens achter zou komen. Maar je weet het. Als er de volgende keer weer dreigt met geweld. En jou van nog wat en alles uitscheldt. Denk dan aan die ene remedie. En die heb jij heel goed onder de knie. Zeg steeds, doe maar! Wel, allemachtig bij Sint Antonius, dat doe ik. Want daarmee ben ik mooi uit de brand. Ja, en mijn mannen, die houden mooi de overhand. Stelletje smeerlappen, ze moeten je aan de schouder afslaan. Moord. Dit. Luister, ik heb alles verstand. En zeg nou nog eens, doe maar. Ik zweer het, ik zal het beslist nooit meer doen. Beslist niet, lieve schat. Zal je dat nooit meer zeggen? Jij gaat mee naar rat. Ik zweer het. Buurman heeft me de raad aangedragen. Bij Sint-Jan, je valt er zelf op vragen. Zeg, weet jij niet dat het misgaat als je tussen schors en stam staat? Ja, maar ik deed het voor jullie beiden. Ja, ja, ik deed het ook voor ons beiden. Ons huwelijk liep gevaar. Nou vooruit. Toe maar. Hier zit een stuk warme voetrechten erin. De lijstje kluchten van een kopie voor u, de authentieke originele klucht, nu nog ook wel opgedoopt tot Minnestrijd. Bent u geïnteresseerd in ons werk, gewoon kijken wat wij doen. Wij vertalen kluchten uit de periode 1400 tot 1700 uit onze eigen vaderlandse toneelgeschiedenis. Typt u gewoon kluchten in en dan komt u automatisch bij de lijstje kluchten kopie. Bedankt voor het kijken en wie weet, tot ziens. Ik vind het kwart een beetje verschrikkelijk. Ik heb liever in de kilt zonder ondergoed.